Kiwanis Club Schepersland was vrijdagavond te vinden op Raceway Venray. 26 teams gingen op het circuit in IJsselstein de strijd met elkaar aan tijdens een nieuwe activiteit van de serviceclub. We hebben een nieuwe activiteit ontwikkeld. Dat is het kart-event, waarmee wij teams willen hebben hier die uiteindelijk een bijdrage leveren aan het goede doel waar wij achter staan. Het jubileum van 5x11 de Hazekeutel. En daar ligt ook een beetje in lijn wat wij als Kiwanis zeg maar willen. We willen fondsen ondersteunen, met name waar kinderen bij betrokken zijn en het liefst in de regio. Dus, Het aanwezige publiek genoot van een spannende wedstrijd. Het is een soort van 24 uur van Le Mans, maar dan de 2 uur van de Peel. In 2 uur zoveel mogelijk rondes rijden. Teams bestaan uit minimaal 4 personen, die wisselen elkaar af. Ja, en zo krijg je een strijd. Dus het gaat meer om de eer. Er zal absoluut een mooie beker en wisselbeker bij zijn. Maar dat is het in ieder geval als het om de prijs gaat. Twee uur aaneengesloten karten is een aanslag op onder andere de nekspieren. Het wisselen van coureur was zeker geen overbodige luxe voor de deelnemers, maar het was ook een hele klus om zo snel mogelijk weer de baan op te kunnen. Het animo was groot, dus mogelijk gaat dit kartevenement een terugkerende activiteit worden. Nou, dat is zeker de bedoeling. Tenminste, de geluiden die ik nu hoor zijn heel enthousiast. En ja, dat stimuleert ons ook om dit weer voor te zetten en dit te blijven organiseren. Dus wat mij betreft wel, ja. Dat is wat.